Firewall. Een firewall is een systeem dat door middel van een netwerk of computer kan beschermen tegen misbruik van buitenaf. Het beschermde netwerk is vaak een intranet of een intern netwerk en dit wordt beschermd tegen het internet. Het onbewuste verkeer bestaat bijvoorbeeld uit aanvallen van hackers en computerkrakers, inbraken en of uitbraken van computervirussen, spyware, spam en denial of service attacks. Hoewel er geen eenduidige categorisering bestaat, kunnen firewalls ingedeeld worden op basis van volgende criteria. Hoe het verkeer wordt gescreend in een netwerklaag, pakketfiltering firewall, of in de applicatielaag, application layer firewall, of de firewall de status van een connectie bewaart, stateful firewall of niet stateless firewall, of de firewall in computer moet beveiligen tegen een persoon, personal firewall of een network firewall. Pakketfiltering firewall. Een pakketfiltering firewall grijpt in de netwerklaag van het TCP/IP protocolstack. Aan de hand van een aantal regels bepaalt de firewall of een IP-pakket wordt doorgelaten of tegengehouden. De aspecten van een pakket die hierbij in beschouwing worden genomen zijn bijvoorbeeld de poort waardoor het pakket bedoeld is, destination port, of het pakket IP of het IP-adres waar het pakket vandaan komt. Deze regels worden opgesteld door de beheerder of producent van de firewall. Een pakketfiltering firewall houdt enkel rekening met de IP-header van het datapakket. Dit type firewall werkt eenvoudig en snel, maar biedt een minder goede bescherming tegen virussen, spam en dergelijke. Gebruik van computers die zich achter pakketfiltering firewalls bevinden merken weinig of niets van hun aanwezigheid, zolang de poortnummers van de protocollen die zij gebruiken niet door deze firewalls worden geblokkeerd. Een pakketfiltering firewall kan bijvoorbeeld al het verkeer naar de telnetpoort verbieden. De firewall verbiedt echter niet dat het protocol van telnet op een andere poort gebruikt wordt. Application layer firewall. Een application layer firewall grijpt in op de applicatielaag van TCP/IP protocolstack. Voor elk ondersteunend protocol bepaalt een stukje software of pakketjes voor het tegenhouden of doorgeladen. Dit stukje software kan uit veel meer bestaan dan een aantal simpele regels. Een application layer firewall kan beter dan een pakketfiltering firewall beschermen tegen virussen en dergelijke, maar is complexer, omdat elk protocol apart moet worden behandeld. Bovendien kost het bepalen of een pakketje door mag of niet meer resources. Een voorbeeld van een application layer firewall is een mailserver die op de SMTP-poort luistert en alle spam filtert. Application layer firewalls worden meestal geïmplementeerd met behulp van proxies. Stateless firewall. Een stateless firewall behandelt elk pakketje op zichzelf. De firewall staat tussentijds geen informatie op de connecties die op de firewall over de firewall lopen. Aangezien dit vrij grote beperking met zich meebrengt, zijn de meeste firewalls tegenwoordig stateful. Stateful firewall. Een stateful firewall houdt wel degelijk informatie bij van connecties die over de firewall lopen. Hierdoor is de firewall beter in staat onderscheid te maken tussen pakketjes die wel toegestaan zijn en die niet mogen toegestaan worden. Bijvoorbeeld het FTP-protocol is zo opgezet dat soms verbindingen op willekeurige poorten nodig zijn. Als een stateless firewall FTP moet toestaan, dan zal daartoe verkeer op alle poorten moeten worden toegestaan. Een stateful firewall kan volstaan met een tijdelijk opnemen van een poort waarover de FTP-sessie plaatsvindt. Tegenwoordige pakketfiltering firewalls zijn stateful. Personal firewall. Een personal firewall is een firewall die enkel de computer beschermt waarop deze geïnstalleerd zijn. De personal firewall kan gebruik maken van verschillende technieken om regels op te bouwen. Maar een geavanceerde personal firewall beschikt ook over een extra mogelijkheid. Men kan regels definiëren op basis van processen,
Zo is het mogelijk om een regel te maken dat enkel het programma.exe toegeeft om via poort 22 een e-mail te versturen. Zulke regels voorkomen dat bijvoorbeeld spyware-programma's ongewenste mails versturen vanuit de betreffende computer. Network firewall. Een network firewall bestaat uit een aparte computer die 2 of meer netwerken scheidt. Soms is er sprake van een niemandplaats, DNS, DMZ, waarin zich computers bevinden die bereikbaar moeten zijn vanuit het internet of een ander netwerk. Zulke computers hebben dan meestal een specifieke regel nodig. Webservers zullen bijvoorbeeld vaak in een DMZ aangetroffen worden in grote netwerken en organisaties die het beheer. Vanaf firewall een complete dagtaak voor specialisten. Management firewall, een beheerde firewall, wordt steeds vaker toegepast in bedrijven die niet zelf genoeg kennis hebben houden van beveiliging van netwerken. Een managed firewall is een service die bestaat uit het fysiek installeren van een firewall in een netwerk met daarnaast het geheel aan onderhoud en configuratie van de firewall volledig op afstand door een bedrijf dat daarin gespecialiseerd is. Opgemaakte boekhouding en schoenen.